Ik maak me grote zorgen over onze zuiderburen, over België. Die hebben namelijk geen regering. En niet een weekje of zo, nee, ze hebben al 443 dagen geen regering. Sinds 21 december 2018, toen viel de regering Michel. Dus 2018, en moet je je voorstellen, corona was toen nog alleen nog een ding onder een paar vleermuizen in Wuhan. Toch wel, ja, gewoon je vleugels wassen, is er niks aan de hand. Dus 443 dagen zonder regering dus. En er is trouwens nog geen wereldrecord, want dat staat op naam van België. In 2010 en 2011, toen kreeg België pas na 541 dagen een regering. En ik weet nog dat ze dat record toen in handen kregen. Ze waren trots, jongen. 17 februari 2011. De dag waarop de Belgische politiek het wereldrecord regeringsvorming afsnoept van Irak. Afgesnoept van Irak. Dat vind ik lullig, want het record was nog het enige dat er in Irak overeind stond. Ja. En doordat België geen regering heeft, loopt het begrotingstekort steeds verder op. We zijn op de vingers getikt. Al een hele tijd heeft ons land geen volwaardige begroting. Nieuwe maatregelen blijven nu dus uit, waardoor de begroting al een hele tijd aan het ontsporen is. Ja, het Belgische begrotingstekort is nu al groter dan dat van Italië en Griekenland. België heeft dus snel een regering nodig, maar dat lukt dus niet. Waarom niet? Nou, om België te snappen moeten we terug naar het jaar 1815. Maar dat kan niet, dus ik ga er gewoon over vertellen. Op het congres van Wenen in 1815 werd bepaald dat het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden één land werd met ongeveer het grondgebied van de huidige Benelux. België hoorde dus bij ons. Maar 15 jaar later had België zoiets van, fuck dit, ik ga solo. En dan niet solo zoals Beyoncé solo ging naar Destiny's Child, maar zoals Chubby Spice van de Spice Girls. Nooit meer wat van gehoord. Ken je niet, hè? I rest my case. Dus België splitste zich dus ook af. Ze kregen een koning en dat werd koning Leopold. Die trad aan op 21 juli 1831. En daarom is 21 juli nu de nationale feestdag van België. Alleen weten niet alle Belgen dat. Je ne connais pas bien la Belgique. Est-ce que vous savez pourquoi on fête le 21 juillet le 21 juillet? C'est je crois, la proclamation de la Constitution. Non, c'est autre chose. C'est un rapport avec Léopold Ier. Pardon? C'est un rapport avec Léopold Ier. Ça doit être la désignation de Léopold Ier. Prestation de serment. Prestation de serment, voilà. Gênant. Oh ja, deze meneer is trouwens geen toevallige passant, maar Yves Le Terme tussen 2008 en 2011 premier van België. En het gesprek gaat nog even verder over het Belgisch volkslied, de Brabançon. Misschien redt hij zich er nog uit. La Brabançon, vous la connaissez? Un peu, oui. Allez-y. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est... C'est vraiment la Brabançon, ça. Pardon? La Brabançon, c'est vraiment ça. Oh, je sais pas. Nee, wat hij zingt is de Marseillaise, het Franse volkslied. Zo weinig hebben Belgen dus met België. België is ook nog steeds een monarchie en het huidige Belgische koningshuis heeft ook een eigen prins Bernhard. Die van hun heet koning Albert. Dit is hem. Zijn leven is een klassiek sprookje. Prins trouwt met prinses. Prins heeft seks met andere vrouw. Andere vrouw wordt zwanger. Prins ontkent 50 jaar lang dat hij de vader is. Dochter eist DNA-test. Prins blijkt wel degelijk de vader te zijn. En ze leefde nog lang en ongemakkelijk. En wil ik weten wat de gemiddelde Belg ergens van vindt, dan luister ik altijd even naar Gert Verhulst. Hoe groot is deze zaak bij jullie, Gert? Iedereen wist dat, iedereen ging ervan uit, iedereen dacht het wel. En iedereen had ook zoiets van, kom aan Albert, geef het nu gewoon toe. Het zou zoveel sympathieker overkomen. Maar ja, die man heeft natuurlijk ook gewoon een vrouw die dat misschien niet zo leuk vindt dat haar man dat dan moet bekennen. Ik denk dat het om zulke klein menselijke dingen gaat op zo'n moment. Ja, dit is Gert Verhulst, het creatief brein achter en op K3. Een DNA-test lijkt hem ook niet nodig. En ja, eigenlijk als je die foto ziet, dan is er helemaal geen DNA-test nodig. Hè? Ik bedoel, ja... Dus het was iedereen verwachtte deze uitslag eigenlijk? Je zit al met een blonde pruik op en je hebt Delphine, hè? Ja. Nou, ik ben bang dat als je koning Albert een blonde pruik opzet, dat Gert Verhulst hem gaat proberen te neuken. Maar... serieus risico. Maar België heeft weliswaar 1 koningshuis. Dit is de huidige kast. Ze hebben ook 1 voetbalteam. Hup, middenveld. Ik weet niks van voetbal. Maar verder is België totaal verdeeld. Hoe komt dat? Nou, dat heeft ten eerste te maken met de taal. België heeft 3 officiële talen. Nederlands, Frans en Duits. In Vlaanderen spreken ze Nederlands. In Wallonië spreken ze Frans. En tegen de Duitse grens spreken ze Duits. Anders verstaat hij er niks van. En 3 talen, dat is al best onhandig. Maar er is nog een 4e taal. En dat is gebrekkig Nederlands. Zoals dit.
Ik heb veel werk om te doen in Goa, maar bon, af en toe voor vrienden is belangrijk om de aanwezigheid te hebben. Deze meneer die woont al zijn hele leven in België en spreekt amper Nederlands. En natuurlijk, niet iedereen heeft dat nodig voor zijn werk. Maar dit was dus weer een premier. Elio Di Rupo, van 2011 tot 2014 minister-president van België. In Vlaanderen spreken de meeste mensen nog wel Frans, maar in Wallonië is Nederlands niet eens een verplicht schoolvak. Non, on n'a pas encore eu de néerlandais. Est-ce que vous le parlez un petit peu ou... Non, pas du tout, pas du tout. Et vous connaissez quelques mots? Du tout, pas du tout. Au revoir en néerlandais? Non, non plus. En fait, on fait ça. Ja. Er komt een heel eind hoor, met zwaaien. Hallo, 5 bier, lekker, tot ziens. Jullie merken, ik heb niet betaald, maar dat doen we even zo. Dus dit zijn Belgische kinderen die geen woord Nederlands spreken. Dus die kunnen niet eens Samson en Gert kijken. Maar dat hoeft ook niet in België, want kijk, dit bestaat ook nog. Biscuit. Samson. Wow, dat is niet Gert. Nee, dat klopt. Dit is niet Samson en Gert. Dit is Fred en Samson. Les ballons. À fond, les ballons. À fond, les ballons. Rom, rom, tagada, pimpon. Of Fred ook met iedereen van Catrois naar bed is geweest, weet ik niet. Weet je niet. Vindt de Waalse minister van Onderwijs het eigenlijk geen probleem dat de jeugd geen Nederlands leert? Et selon vous, c'est un problème ou pas? Mais je pense que c'est un choix qui est laissé aux élèves. Ja, dus het hele idee dat je als overheid misschien een lesprogramma kunt samenstellen, daar gelooft de Waalse minister van Onderwijs niet zo in. Raar wijf. Ja, dat kan ik wel zeggen, want dat verstaat ze toch niet. Spreekt u nog vaak Nederlands? Een beetje. Ik begrijp. Kut, ze begrijpt. Kut. Van alle Waalse ministers in de huidige regering van België, die dus demissionair is er maar één die ook Nederlands spreekt. Dit is er, Sophie Wilmès. Dus die hebben ze meteen maar aangesteld als interim premier. Als ze in België ooit achter het bestaan van Frans Timmermans komen, dan maken ze hem de baas van de wereld. De Walen die zijn dus niet zo geïnteresseerd in de Nederlandse taal, maar de meeste Vlamingen hebben ook vrij weinig met Wallonië. Dat is ook een ander land, vind ik. Ik vind dat het land in twee verdeeld is. We zitten bij klein landen, klopt dat? Ja, de Wallen zijn niet slimmer eigenlijk. Die zijn eigenlijk slimmer, ja. Tering, nog slimmer! Wow. En die verdeeldheid in België die zie je niet alleen in de taal, maar ook in de politiek. Want de Belgen die hebben net als wij gemeenten en provincies, maar daarboven hebben ze niet één regering zoals wij, maar 6. Want elk taalgebied heeft een eigen regering en een eigen parlement. Een Vlaamse, Waalse en Duitse. Dat zijn er al 3. En dan is België ook nog opgedeeld in 3 gewesten. Dat is precies hetzelfde, behalve dat het Duitse deel bij het Franse deel hoort en Brussel weer een eigen gewest is. En elk gewest heeft ook weer een eigen regering. En naast de gewesten en de taalgemeenschappen hebben ze dus ook nog een nationale regering. En die is dus zo moeilijk te vormen. Want laten we eens kijken naar de verkiezingsuitslag. De grootste partij, dat is de N-VA, dat is die gele, die had in vrijwel heel Vlaanderen de meeste stemmen. Kijk maar, Vlaanderen is bijna helemaal geel. En in Wallonië 0 stemmen. Niet bij wijze van spreken 0, nee, echt 0. Want de N-VA doet in Wallonië niet eens mee. De tweede partij van België is Parti Socialiste. Dat zijn die rode vlakken. Die hebben dan weer 0 stemmen in Vlaanderen, want die doen daar niet mee. Dus voor de landelijke verkiezingen krijgen de stemmers in Vlaanderen en Wallonië niet eens hetzelfde stembiljet. En omdat de N-VA en de PS de grootste partijen zijn, onderhandelen zij nu over een regering. Ze hebben niet dezelfde taal, opereren niet in hetzelfde grondgebied en ze hebben ook nog eens een klein meningsverschil over of België in tweeën gehakt moet worden. De verkiezingen van 2010 leveren 2 winnaars op die elkaars absolute tegenpolen zijn. De Vlaamse N-VA van Bart de Wever die België wil opsplitsen. En de Waalse PS van Elio Di Rupo die het land juist bij elkaar wil houden. Ja, dus de Vlamingen willen het land opdelen en de Walen niet. Dus alsof je op een date gaat en zegt, ja, ik zou denk ik wel 2 kinderen willen. Een jongen en een meisje. En jij? Ja, ik wil het liefst gewoon weg. Mag ik weg? Ik ga weg.
laten we eerlijk zijn, België slaat gewoon nergens op. Dat land is stuk. Het begrotingstekort loopt op, regeren lukt niet en ze zijn verdeelder dan ooit. Maar ja, wat kun je doen? Zal ik het zeggen? Ja? Oké, kom even mee. Wat we gaan doen is, het is heel simpel eigenlijk. We gaan een stuk België bij Nederland trekken. Dit is de huidige situatie, hè? Nederland, Vlaanderen, Wallonië. Slaat nergens op, maar kijk. Dit is wat we doen. Voilà, Wallonië komt bij Nederland. Dat is mooi, toch? Klinkt gek, maar geloof me. Vlaanderen redt zich wel, die willen een eigen landje. Maar de Walen, die willen aansluiting. Die willen ergens bij horen. Nou, dat mag. En tuurlijk, Wallonië is niet het meest welvarende stukje, maar ze zijn wel slimmer. En check dit, wij krijgen de Ardennen. Lekker kajakken. En kijk hier, dit hadden we nog niet. Gaaf, toch? Dat is toch dit heeft zoveel voordelen. En als we de A2 doortrekken, dan hebben we eindelijk een verharde weg naar Frankrijk. En dan, ja, applaus voor A2, waarom ook niet? En dan denk je, hoe moet dat dan politiek? Dat is geen enkel probleem, want de Partie Socialisten, de PS, kan samen met onze SP. Dat is pas linkse samenwerking. Koningshuizen voegen we ook samen. Kan die gast van Lucky TV eindelijk weer eens wat nieuws maken. En dan de naam, hoe gaan we het noemen? Dat heb ik ook wel bedacht. Nederland. Met de A van Wallonië en de Nederland van Nederland. Gaan we het wel iets anders uitspreken? Nederland. Dat is ook. Nieuwe vlag heb ik ook al geknipt. Kijk hier, dit is hem. Een coole vlag. Woehoe. En een nieuw volkslied, jongens. Mag ik wat muziek? Kom maar. Wilhelmus van Nassau, Belgiek van Duitsen bloed. Want Vlaanderen wilde u niet houden, maar hier bij ons zit u goed. Dit was Zondag met Lubach. Heel veel bedankt voor het kijken. Merci beaucoup. Veel plezier met je week. En tot volgende zondag. De DNA-test van Albert heb ik altijd geloofd. Hallo aardbewoners, hier Arjen Lubach vanaf de planeet Mozart. Vrolijk Murilan iedereen. Ik hoef geen cadeautjes, maar abonneer je wel even op ons kanaal. Dat is wel zo netjes. Ja toch? Klik ergens.